In totaal 8080 mannen ontvangen rond 15 september een persoonlijke uitnodiging om mee te werken aan dit grootschalig verwantschapsonderzoek. Dit is een unieke gebeurtenis, want het is voor het eerst dat burgers in Nederland op deze manier en op zo'n grote schaal kunnen meewerken aan het oplossen van een zeer ernstig misdrijf. En hun medewerking is van groot belang. De kans dat de dader van de moord op Marianne Vaatstra alsnog wordt gevonden, hangt voor een belangrijk deel af van de bereidheid van deze mannen om mee te werken aan dit grootschalig DNA-verwantschapsonderzoek. Het is een indringende vraag die ruim 8000 mannen en hun gezinnen wordt gesteld. De familie Vaatstra rekent op een positief antwoord van deze mannen, zodat aan hen recht wordt gedaan en de familie ook hopelijk te weten komt wie hun Marianne heeft omgebracht. Ik hoop van harte dat de mannen die een uitnodiging krijgen om mee te werken aan het oplossen van de moord op Marianne Vaatstra ja zullen zeggen. Laten we met elkaar deze laatste kans benutten om de dader te vinden. En dat kan alleen met uw hulp, mannen. Het afgestaande DNA-materiaal mag uitsluitend op verwantschap worden vergeleken met het DNA-profiel van de dader van de moord en niet met andere DNA-sporen uit andere onderzoeken. Ook is het zo dat informatie over bijvoorbeeld erfelijke aandoeningen niet uit het DNA-profiel te halen is. Na afloop van het verwantschapsonderzoek worden het DNA-materiaal en de vervaardigde profielen vernietigd.